Oh, wat doe ik dit wel handig? Ik vind het ja, wel een lekker loepje, denk ik. Hey, hallo. Superleuk dat je kijkt naar een nieuwe shopblog met mij, Marloes. Vorige keer hebben jullie heel veel cadeautjes laten zien voor zowel Sinterklaas als Kerstmis. En dit keer is mijn favoriet aan de beurt. Ik heb outfits geshopt voor het kerstdiner. Of eigenlijk voor het kerstdiner, voor eerste kerstdag en een comfy tweede kerstdag. Ik heb een hele tas vol met leuke spulletjes gewinkeld. Ik weet eigenlijk stiekem nog niet hoe ik het ga combineren. Dus ik ga zo meteen even puzzelen. Blijf vooral kijken tot het einde om te zien hoe ik het gecombineerd heb. Hoe ik zelf naar het kerstdiner ga. Nou, wij hebben thuis altijd een hele ongedwongen kerst, laat ik het zo zeggen. Dus iedereen mag aandoen wat hij leuk vindt. Wat ik altijd wel leuk vind is om zelf er feestelijk uit te zien voor een klein budget. Dus daar is Action perfect voor. Ik ga je laten zien hoe jij dat ook doet. Ik sta dus bij het kledingschap van Action. Ik ben heel benieuwd of het me gaat lukken. En ik heb er in ieder geval super veel zin in. Als je mijn vorige shoplog hebt gezien, dan heb je gezien dat ik deze in het rood heb gescoord. Super mooi voor een kerstoutfit. Maar ik zag ook dat ze een glittervariant hebben. En dat maakt een kerstoutfit natuurlijk helemaal af. Allereerste is misschien al gelijk wel een van mijn favorieten. Ik ga het je proberen te laten zien. Het is, hangt nu voor mijn gezicht. Het is een jurk met een glitterdraadje en driekwart mouw. Comfortabele joggingstof zou ik willen zeggen. Met een rond halsje en achterop zit een leuk detail, namelijk dit ritsje. Uit mijn hoofd 7,95, maar ik heb dit bonnetje natuurlijk weer hier georganiseerd als ik ben. 6,79 is hij. En deze heeft dus een gouden glittertje, maar als je daar niet van houdt, zijn er ook andere varianten. Als jullie de vorige shoplogs hebben gezien, dan heb je wel door inmiddels dat er geen shoplog is waar ik in voorkom en waar geen glitters in terugkomen. Dus tadaa, een panty vol met glitters. Een en al glitterbeen. Het kan niet beter wat mij betreft. Dit is een lurex panty en dat betekent dat er metaaldraadjes doorheen zitten die dus heel erg gezellig glinsteren. Wat je eigenlijk kan doen, is dat je gewoon een basic jurkje uit de kast trekt wat je al hebt en dat heel erg gezellig opleukt met een panty. Dat is een hele budgetproof manier om aan het kerstdiner te verschijnen. Of je combineert het met een en al glitter, wat voor mij wel aantrekkelijk klinkt. Dus wie weet ga ik deze wel combineren met de glitterjurk. Dames Panty Fashion, €1,99. Accessoires zijn natuurlijk ideaal om een outfit helemaal feestproof te maken. Budgetproof, feestproof, allemaal gezellig. Dit zijn oorbellen met glittersteentjes. Ze hebben hier een goud detail, twee ringetjes die aan elkaar zitten. En dan hangt er een grote ring aan. Die is bekleed met zwarte strassteentjes. Maar ze hadden ze ook in het zilver en in andere kleuren. Ik vond dit heel chic staan. Deze oorbellen kosten dus €1,50. Nou, dat is echt helemaal niks, toch? Nou, ik blijf gewoon in hetzelfde thema accessoires. Deze ken je misschien nog van de vorige keer, maar ik kon hem gewoon niet laten liggen. Dit is er eentje met glitters. En ik heb ook nog die rode variant van de vorige keer met velvet. En deze kosten dus maar €1. Dus voor €1 maak je je outfit en je kapsel weer een stukje feestelijker. Dit is wel een lievelings, denk ik, van deze shoplog. Het is een velours tasje of fluweel of velvet, hoe je het ook wil noemen. Eén pot nat, net zo leuk. Het is een rond tasje met een schouderhengsel eraan, die je trouwens kan verstellen. Oh, wat doe ik dit wel onhandig? Waarom doe ik het eigenlijk ook om? Dit tasje is eigenlijk best wel ruim. Dus je kan er alles in meenemen wat je nodig hebt voor het kerstdiner. Je telefoon, je lipstick om even bij te stiften. En je portemonnee past er allemaal in. En je hebt zelfs nog ruimte over dan. En dat zie je niet vaak bij handtasjes. Dit exemplaar kost nog geen €5. En eerlijk is eerlijk, hij steelt wel de show, toch? Dan voor een meer comfy kerstlookje. Voor sommigen van jullie klinkt het misschien raar, maar een jurk vind ik dus heel comfortabel. En ik ken heel veel mensen die een hekel hebben aan een panty, maar dat ben ik niet. Zolang ik ze maar groot koop. Want ik koop altijd, denk 4 maten groter dan mijn eigen panty, want anders hangt die ergens tussen mijn knieën en is het echt verschrikkelijk. Dus tip aan jou, als je een hekel hebt aan panties, koop ze groter. Dan is het comfortabeler. Dat terzijde. Dit is dus een jurk voor mijn comfy kerstoutfit. Het is er eentje met een ribstofje. En hij is best wel lang. Tot net boven de knie, denk ik. Hij heeft lange mouwen. Lekker comfortabel. Ik heb hem in een maatje groter genomen dan wat ik normaal draag. Want het moet wel comfortabel blijven. Zodat je lekker kan schransen aan het kerstdiner natuurlijk. €7,95. Nou, dan heb je eigenlijk al bijna je hele outfit compleet voor €7,95. En dit is dus echt een outfit die onder de €10 helemaal fantastisch hebt. Een kerstoutfit is natuurlijk nooit compleet zonder accessoires. Ik zie hier al echt hele leuke oorbellen met groen. Perfect voor kerst. Of deze.
En als ik zilver had gehad, dan had ik heel graag deze gedragen. Deze zijn echt fantastisch voor, wat kost het? 1,50 euro geloof ik. Deze zijn niet alleen leuk om zelf te dragen, maar ook heel leuk om cadeau te geven. Ze hebben ze in allerlei verschillende kleuren. Dus met roze stenen en witte. En volgens mij ook met groene, heb ik net gezien. Net zoals dat alles wat luipaard is of glitter heeft bij mij in het mandje standaard belandt, heb ik eigenlijk hetzelfde een beetje met sterretjes. En deze set zijn 6 oorbellen met vlinders en bloemen en blaadjes, maar ook 2 paar met sterretjes. Deze sterretjes, hier een groot sterretje en hier een kleiner sterretje, zitten aan een ringetje. En dat zie je niet vaak. Meestal zijn het van die knopjes die je dan koopt in zo'n set. Maar dit zijn allemaal ringetjes, dus dat vind ik extra leuk. En ze zijn goudkleurig, wat voor mij weer extra feestelijk is. Deze oorringen, deze complete set met 6 stuks, krijg je voor 1,49 euro. Krijg je? Koop je. Deze complete set met dus 6 verschillende soorten, die koop je voor 1,49 euro. Tip van mij voor jou, een budgettip, wel te verstaan. Dit is namelijk niet echt goud en daar kan ik eigenlijk niet tegen in mijn oren. Dus wat ik doe, is ik doe er een laagje blanke nagellak over en dan kan ik ze de hele dag dragen zonder problemen. Dus als jij dit ook hebt, probeer het eens een keertje uit. Het is echt een lifesaver. Ik heb het al een keertje verklapt in een vorige shoplog, maar bij ons in de familie is het eigenlijk een traditie wat mijn opa vroeger altijd deed. Die kwam met iets raars op zijn hoofd of op zijn gezicht aan. En die traditie moet natuurlijk voortgezet worden. Oh, ik ben het al aan het uitpakken. Waarom ben ik het aan het uitpakken? En dat is dit keer dit gezellige brilletje met de neus van Rudolf. Ik vind het... Hoe staat het? Maar ik doe even mijn haar goed erbij. Ja, wel een lekker lookje, denk ik. Gezellige Rudolf. Mijn vader heet trouwens Rudolf. Nou, wat een goed detail dit. Ik kan ook niet meer zo goed zien hierdoor. Kerstpartybril. 79 cent. Nou, kom op. Hier wordt toch iedereen vrolijk van. Dus dit kan je echt niet laten liggen voor 79 cent. Helemaal leuk. Nu had ik dus bedacht dat ik 1 outfit graag wil samenstellen die echt all out is. Dus helemaal hysterisch gezellig kerst. Inclusief lelijke kersttrui dus. En deze broek die matcht daar heel mooi bij. Niet dat ik deze broek lelijk vind. Integendeel juist. Ik vind hem heel leuk. Het is een jeans. Met zakken en al. Echte zakken zelfs. Dus dat zie je niet vaak als het een budgetbroek is. En hij heeft dus een dubbele bies aan de zijkant. Wat een beetje vloerachtig aanvoelt. En er zitten glitters in. Dus afhankelijk van welke kant je hem bekijkt, is hij zwart of zilver. Deze broek is 7,95 euro. Dan de ultieme topper natuurlijk die niet kan ontbreken tijdens kerst. De lelijke kersttrui. Of je hem nou voor de kerstborrel op werk of voor je kerstdiner of kerstontbijt of waarvoor ook aantrekt. Dit wordt altijd gewaardeerd, toch? In ieder geval wel door mij. Oh, kijk nou hoe lief dit is. Hij heeft echt zo'n pompombolletje als neus. Het is een maatje medium. En het kost 8,95 euro en dat is daarmee gelijk het duurste item. Maar wel eentje waar je echt de show mee steelt en de blitz mee maakt. Dit is echt zo'n trui waar je tijdens de kerstborrel iedereen de hele tijd aan je neus gaat zitten, denk ik. Niet je neus, deze neus. Anders zou het ook heel ongemakkelijk zijn. Deze kerstoorbelletjes zijn echt de finishing touch van deze lelijke kerstoutfit. Kerstsokjes en strikjes en candy canes die je dus in de kerstboom kan hangen. Nou, en deze hang je niet in de kerstboom, maar in je oren. Je hebt 3 verschillende varianten. Dus voor kerstavond, eerste kerstdag, tweede kerstdag. Allemaal een ander oorbellensetje. Oorbellen kerst zijn 1,29 euro voor 3 stuks dus. Zoals je ziet ben ik fan van de wetlook legging. Lijkt op een leren broek. Ik heb er nu eentje aan. Maar ik zie hier ook een velvet exemplaar. Dit is ook echt heel leuk. Dit is misschien niet zo kerst, maar er zijn heel veel verschillende soorten mooie horloges. Of deze met een luipaardprintje en glitters. Nou, kan niet weten. Totale chaos, maar wel lekker kerstige chaos. Om je outfit echt direct feestelijk te maken is een leuke panty fantastisch natuurlijk. Tenminste, dat is een manier waarop ik heel veel outfits net een beetje spannender of leuker of bijzonderder maak. Bijzonderder, is dat een woord? Nou, oké, maakt niet uit. Bijzonderder maak. Dit is er eentje met polkadots. En deze heeft, je raadt het niet, luipaardprint. Ik ben echt heel benieuwd hoe ze gaan staan. Deze panty kost net als een glitterpanty 1,99 euro. Als kerst op de taart of als piek op de boom kan een lipstickje niet ontbreken wat mij betreft. Ik draag eigenlijk altijd tijdens een feestje lipstick. Dit is een setje voor 1 euro en daar zitten tal van kleurtjes in. Ik heb voor de rode variant gekozen omdat ik dat wel heel erg kerstig vind. Er zit een kwastje bij, dus eigenlijk kan je dit paletje gewoon meenemen overal naartoe en je lippen bijwerken in welke kleur je ook maar wil. En hij past in dat tasje wat ik heb geshopt. Nou, de eerste outfit is compleet. Het is de outfit met de lelijke kersttrui geworden. Dus ik heb deze trui gecombineerd. Oh, wat onhandig. De lelijke kersttrui combineer ik dus met de broek met glitters. Daarbij hoort natuurlijk deze mega hysterische bril. En om het helemaal af te maken,
moet er eigenlijk ook een gezellig kerstoorbelletje bij. Hoe laat ik dit goed zien? Dit kan bijna niet. Nou, wat dus een leuke tip is, is dat je deze broek gewoon kan combineren met een van je mooiste truitjes. Mocht je nou 's avonds de stad ingaan of een ander feestje hebben, dan trek je gewoon deze leuke trui trek je uit. En dan zie je er ineens heel fashionable uit voor heel weinig. Deze moet je dan ook wel thuis laten. Of juist niet natuurlijk, als het een fout kerstfeest is. €18,98. Voor alles compleet. Deze comfy kerstjurk, nou ja, kerstjurk is het nog niet, maar zometeen echt wel, dat ga je zien. Die combineer ik heel graag met een panty. Ik heb 2 fashion panties geshopt en ik kan eigenlijk niet zo goed kiezen. Zal ik nou stipjes doen of luipaard? Voor mij is luipaard altijd een goed idee, maar misschien is stipjes voor kerst wel leuker. Dus ik denk dat ik nu voor stipjes ga. Er komt nu een poll in beeld, dus laat me vooral weten. Ga jij voor stipjes of kies je voor luipaard? Nou, dan hebben we dus de basis goed. Een jurk met een panty. En dan kies ik stipjes. Die heb ik ook in een lekker grote maat, zodat die comfortabel zit. En dat maak ik dan af met een goudkleurig sterrenoorbelletje. Mijn lievelings. En om het helemaal kerst te maken, toch nog eventjes een bordeauxrood accent. Nou, ik heb het net even bij elkaar opgeteld en ik ben echt super verbaasd. Want dus jurk, inclusief oorbellen en diadeem en panty, allemaal bij elkaar, kost dus €12,42. Je verschijnt aan het kerstdiner als een totale babe voor €12,42. Geloof jij het? Deze stapel zwart hier voor mij ziet er misschien niet bijzonder feestelijk uit. Maar geloof mij, dat is het echt wel. Het is een diadeem met glitters. Een panty met lurex. Dus dit is een en al glitterbeen. Dan het mega leuke tasje met velours en velours. Zo zeg je dat. Hoe zeg je dat? Fluweel. Ideaal voor alle feestjes. En dan als showstopper de jurk met gouddraad erin verweven. Deze oorbellen met dus gouden details en de zwarte steentjes. En sowieso is natuurlijk een rode lippenstift altijd goed bij iedere outfit. En hier heb je de keuze uit verschillende kleuren. Ik vind het eigenlijk een hele erg verrassing. Want ik had stiekem gedacht dat de luxe outfit de duurste zou zijn. Maar dit allemaal bij elkaar. Dus de jurk, inclusief de oorbellen, diadeem, panty en de tas is €16,21. Nou, superleuk. Ik ben heel benieuwd wat jouw favoriete kerstoutfit is. Is dat deze met een lelijke kerstdrui? Of ga je liever voor de ultieme chique look? Of ben je meer van de comfy kerstoutfit? Laat het me weten hieronder in de comments. Super bedankt voor het kijken. Ik vond het heel erg leuk dat je er was. Volgende week zijn we weer met een nieuwe shopblog. Vergeet niet te abonneren, want dan blijf je altijd op de hoogte van onze nieuwe video's. Nogmaals bedankt. Echt tot de volgende keer. Echt tot de volgende keer. Ik hoop tot de volgende keer. En dan zie ik je daar. Doei doei!